Is bliksem de oplossing voor kanker en het klimaat? Vanuit Café Lokaal in Antwerpen. Dit is de Universiteit van Vlaanderen. Wie weet wat plasma is? Nu, misschien denken jullie dan aan bloedplasma. Maar er is ook nog een andere vorm van plasma. En die ontstaat uit een gas. Nu, jullie hebben wellicht op school geleerd dat er drie vormen van materie zijn. Vaste stof, zoals bijvoorbeeld een ijsblokje, of metaal of hout. Een vloeistof, zoals bijvoorbeeld water. En een gas, dat zit in de lucht hier. En die gaan in elkaar over door verwarmen. Dus als je een ijsblokje hebt en je gaat dat verwarmen, dan gaat dat smelten en dan krijg je vloeibaar water. Als je dan nog verder gaat verwarmen, tot het gaat koken, dan krijg je waterdamp en dat is een gas. Nu, eigenlijk zijn jullie altijd al een beetje voorgelogen geweest, want er bestaat ook nog een vierde vorm van materie. En dat is plasma. En die ontstaat door verwarmen van een gas tot temperaturen van 1000 of zelfs miljoenen graden. En dat kan in eender welk gas gebeuren. Of dat kan ook gebeuren door aanbrengen van elektriciteit aan een gas. Dus dat is eigenlijk een andere vorm van energie. En wat gebeurt er dan? Nu, een gas bestaat uit atomen of moleculen. En een atoom bestaat uit een positieve kern die omgeven is door elektronen. En als je energie brengt in dat atoom, dan gaat het elektron verwijderd worden van de kern. Dus je hebt een positieve kern en daar rond elektronen. Dan gaat dat elektron verwijderd worden en dan krijg je vrij rondbewegende elektronen en positieve kernen. Dat zijn positieve ionen. En dan heb je eigenlijk een geïoniseerd gas en dat is een plasma. Nu, dat klinkt misschien een beetje abstract, maar eigenlijk kennen jullie dat allemaal wel. Want de zon is een plasma. En ook de andere sterren. En dichter bij huis, bliksem en het noorderlicht, dat zijn ook plasma's. En eigenlijk meer dan 99% van het zichtbare heelal is in plasmatoestand. Nu, naast die natuurlijke plasma's kunnen plasma's ook door de mens hier op aarde worden opgewekt. En ik heb daarnet al gezegd, dat kan gebeuren op twee manieren, door verwarmen van een gas of door aanbrengen van elektriciteit. En we gaan het eerst over die eerste vorm hebben. Want als je een gas gaat verwarmen tot wel 100 of 200 miljoen graden, dan krijg je een plasma en dat is een fusieplasma. Nu, vanwaar die naam? Omdat daar een bepaalde reactie optreedt, kernfusie. En kernfusie wil zeggen dat lichte kernen, lichte atoomkernen, gaan samensmelten, fuseren tot zwaardere kernen. En daarbij komt heel veel energie vrij. Dat is niet hetzelfde als kernsplijting. Kernsplijting, dat kennen jullie van de kerncentrale van Doel bijvoorbeeld. Daarbij gaan zware kernen splitsen in lichtere kernen. En daarbij komt ook energie vrij, ook al veel energie, maar niet zoveel als bij kernfusie. Bij kernfusie komt enorm veel energie vrij. Eigenlijk is kernfusie ook het proces dat optreedt in de zon. En dat er eigenlijk voor zorgt dat leven op aarde mogelijk is dankzij de energie die wij krijgen van de zon. Nu, als we kernfusie op aarde kunnen nabootsen, dus als we eigenlijk zo fusieplasma's op aarde kunnen bouwen, dus eigenlijk een soort miniatuurzonne bouwen, dat zou een oplossing betekenen voor het wereldwijde energieprobleem. Want jullie weten, er dreigt een tekort aan energie. Want er zijn de fossiele brandstoffen, maar die dreigen op te geraken en die stoten veel CO2 uit. Er is de kernenergie, maar daarvan weten we, die zijn omstreden. Er is de groene energie, maar dat is eerder toch nog op kleine schaal. Terwijl die kernfusie die produceert zoveel energie dat dat ineens een oplossing zou zijn voor het hele energieprobleem. Nu, eigenlijk heb je daar heel weinig brandstof voor nodig. En die brandstof kan eigenlijk gewoon uit zeewater gehaald worden. Dus die is eigenlijk onuitputtelijk. En bovendien is het ook een veilige reactie. Want het is niet gebaseerd op een kettingreactie, zoals bij kernsplijting. Een kettingreactie kan leiden tot explosie. Denk maar aan Tsjernobyl. Maar dat gebeurt dus niet bij kernfusie. En het is ook een propere energievorm, want er wordt geen CO2 uitgestoten.
zoals bij fossiele brandstoffen, en ook bijna geen radioactief afval, wat eigenlijk het probleem is bij de kernsplijting. Dus het lijkt eigenlijk wel de ideale energievorm. Dus dan kun je de vraag stellen, waarom is dat er nog niet? Wel nu, het is eigenlijk de technologie waarvan men al jaren zegt dat ze over 50 jaar gaat gerealiseerd worden. Maar die timing schuift altijd maar op. Want het is niet zo eenvoudig om een fusiereactor te bouwen. Momenteel heb je nog ongeveer dubbel zoveel energie nodig om zo'n fusieplasma te bouwen dan dat er energie vrijkomt bij die fusiereactie. En dat is natuurlijk niet de bedoeling als je het wil gebruiken voor energieopwekking. Nu, er gebeurt heel veel onderzoek. Er wordt momenteel een grote fusiereactor gebouwd in Zuid-Frankrijk. En men is wel hoopvol dat het gaat lukken, maar we zullen toch nog even geduld moeten hebben. Nu, ik heb daarnet gezegd, je kan een plasma creëren uit een gas door ofwel verwarmen, ofwel door aanbrengen van elektriciteit. En nu gaan we het over die tweede manier hebben. Want als je een elektrisch potentiaalverschil, een elektrisch veld, aanlegt tussen twee parallele platen, dat heet elektrode, dan gaat het gas dat daartussen zich bevindt, gaat opsplitsen in positieve ionen en elektronen. En dan krijg je dus een geïoniseerd gas, en dat is dus een plasma. Ik kan dat ook illustreren aan de hand van dit. Dat kennen jullie misschien wel. Dat is een gadget dat je in winkels kunt kopen. Dat is een plasmabol. En dat is eigenlijk hetzelfde principe. In dit geval leg je geen potentiaalverschil aan tussen twee parallele platen, maar tussen een centrale elektrode en de buitenkant. En nu fungeer ik zelf als tegenelektrode. Nu, in dit soort plasma blijft het gas eigenlijk bij kamertemperatuur. Want het zijn de kleine elektronen die heel veel energie krijgen van het elektrisch veld en die aan de basis liggen van heel veel toepassingen. Zo gaan ze bijvoorbeeld de atomen en de moleculen in het gas gaan exciteren. Nu, wat wil dat zeggen? Dat ze een elektron van een bepaalde schil naar een hogere schil brengen, zoals je op de slide kan zien. En als dat elektron nu terugvalt naar een lagere schil, dan wordt er licht uitgezonden. Nu, en dat is ook de reden dat al de plasma's licht uitzenden. De zon, bliksem, het noorderlicht. En dat is ook het licht dat je zag in dit geval. En vandaar dat een van de toepassingen van plasma is het gebruik in lampen, bijvoorbeeld spaarlampen, neonreclame, maar ook in plasma-tv's. Ik kan dat ook hier illustreren. Ik heb hier een glazen buisje en daar zit een gas in. En ik heb hier een microgolfoven. Ik ga niet koken, maar ik ga dat gas omzetten in plasma door elektrische energie. En je ziet, dat geeft licht. Dat is wel iets dat je beter niet thuis probeert. Nu, naast de toepassing van lampen worden plasma's, dus dit soort plasma's ook voor andere toepassingen gebruikt. Want de elektronen gaan niet alleen de moleculen exciteren, maar ze kunnen ook de moleculen dissociëren. Wat wil dat zeggen? Dat ze moleculen gaan opbreken in kleinere stukken. Dus dat kun je zien op de slide. CO2 is opgesplitst in CO en een zuurstofdeeltje, een reactief zuurstofdeeltje. En die reactieve deeltjes die dan gevormd worden, die zijn eigenlijk belangrijk voor heel veel toepassingen. Bijvoorbeeld in de microelektronica, voor het maken van computerchips. Dat is gebaseerd op honderden stappen, waarvan ongeveer de helft gebaseerd is op plasma. Maar ook in de geneeskunde, bijvoorbeeld voor kankerbehandeling. Want het blijkt dat plasma selectief kankercellen kan doden en gezonde cellen onaangetast laat. Nu, hoe komt dat? De boosdoener hier, voor de kankercellen, eigenlijk de weldoener voor de patiënt, zijn de reactieve deeltjes van het plasma en meer specifiek reactieve zuurstofdeeltjes. Want kankercellen die hebben van nature een hoge concentratie aan reactieve zuurstofdeeltjes. En als ze dan gebombardeerd worden door plasma, dan gaat hun concentratie aan reactieve zuurstofdeeltjes nog verder stijgen en dan krijgen ze eigenlijk oxidatieve stress en dan gaan ze afsterven. Terwijl gezonde cellen hebben een lagere concentratie aan reactieve zuurstofdeeltjes van nature,
Als die gebombardeerd worden met plasma, gaat hun concentratie aan reactieve zuurstofdeeltjes ook stijgen, maar niet voldoende om die cellen te laten sterven. Tenminste als de dosis niet te hoog is. En dat is bijvoorbeeld een deel van ons onderzoek om na te gaan wat de ideale dosis is waarbij wel alle kankercellen afsterven, maar niet de gezonde cellen. Ik heb hier een klein plasmaapparaatje dat gebruikt wordt voor zo'n toepassing. Dat kan gewoon aangebracht worden op de huid. Bijvoorbeeld voor het behandelen van huidkanker, maar ook voor het genezen van wonden of littekens. Maar ook voor tumoren in het lichaam heeft men een oplossing bedacht. Want een plasma kan ook gebruikt worden om vloeistoffen te behandelen. En dan worden eigenlijk de reactieve zuurstofdeeltjes van het plasma overgebracht tot in de vloeistof. En dan krijgt eigenlijk die vloeistof dezelfde antikankereigenschappen als het plasma zelf. En die vloeistof kan dan eenvoudig toegediend worden aan patiënten, net zoals chemotherapie. Nu, die toepassing is eigenlijk veelbelovend. Er zijn ook al studies op patiënten, dus klinische studies, maar er is toch nog veel onderzoek nodig om het echt op grotere schaal toe te passen. En dan de laatste toepassing die ik wil vermelden en die ook gebaseerd is op dissociatie in het plasma. Plasma kan mee een oplossing betekenen voor het klimaatprobleem. Want jullie weten, de klimaatopwarming is te wijten aan hoge CO2-concentraties. Nu, CO2 is een heel stabiele molecule en het vraagt heel veel energie om die moleculen op te splitsen. Nu, in een plasma gaat dat gemakkelijker, want zijn het de elektronen die de CO2-moleculen gaan opsplitsen. En dat gaat veel efficiënter. En dat kan wel eens een revolutie betekenen, want zo kan je CO2, een afvalstof, omzetten in nieuwe componenten of in hernieuwbare brandstoffen. En dan kun je eigenlijk twee vliegen vangen in één klap. De CO2-concentratie daalt, wat goed is voor het klimaat. En je hebt ook minder nood aan fossiele brandstoffen, omdat je de brandstof op een andere manier maakt uit CO2. Dus er gaan minder fossiele brandstoffen zijn, minder CO2-uitstoot, dus ook goed voor het klimaat. En dan is er ook nog een derde voordeel. Want we weten ondertussen, plasma wordt opgewekt op basis van elektriciteit. En plasma kan ook heel snel aan- en uitgeschakeld worden. En vandaar is het eigenlijk heel geschikt om te combineren met groene energie, zoals zon- en windenergie. Nu, zon- en windenergie, dat is vaak fluctuerend. Dat wil zeggen, op dagen dat er veel zon en wind is, zal er te veel productie zijn van elektriciteit. En momenteel is dat eigenlijk nog een beetje het probleem voor de verdere ontwikkeling van die groene energie. Het probleem van de opslag van die elektriciteit. Dus als we nu plasma kunnen gebruiken om die overtollige elektriciteit op te slaan en CO2 om te zetten in hernieuwbare brandstoffen, dan hebben we een derde oplossing, namelijk een oplossing voor de opslag van die elektriciteit. En dan kunnen we die hernieuwbare brandstoffen later gebruiken op het moment dat we de energie nodig hebben. Ook daar doen wij veel onderzoek naar, bijvoorbeeld om dat proces nog efficiënter te maken. Nu, als antwoord op de vraag, is bliksem de oplossing voor kanker en het klimaat? Bliksem zelf niet, maar andere vormen van plasma hopelijk binnenkort wel.